De aandelenmarkten bewegen wel, maar de echte bewegingen vinden daar niet plaats. Die vinden plaats in valuta en, wat wij ook verwachten, dat er weer op de rentemarkt een hoop gaat gebeuren. In een jaar tijd vinden er in de 7 grootste economieën ter wereld, vinden in 4 landen verkiezingen plaats. Japan hebben we gezien, de VS hebben we gezien, we hebben net Italië gehad. En in het najaar zit Duitsland er nog aan te komen. Nou, als we kijken naar die Italiaanse verkiezingen, daar zijn toch wel bijzondere zaken aan de hand. De winnaar van de verkiezingen, dat was Bersani. En hij werd in het kielzog gevolgd door niemand minder dan Berlusconi. Het scheelde slechts een paar procent. Bersani is weliswaar de grootste, maar heeft een groot probleem. Hij moet namelijk een coalitie vormen. En hij kan bijna geen meerderheid krijgen. Wie was namelijk de grote verliezer van de verkiezingen met wie hij eventueel samen zou kunnen regeren? Dat was Mario Monti, die anderhalf jaar lang Italië leidde met zijn zakenkabinet. En die kon rekenen op veel lof vanuit het buitenland, maar zichzelf niet populair maakte in het binnenland wegens belastingverhogingen en bezuinigingen. Op zich kreeg hij Italië wel op het goede spoor, maar hij kreeg weinig stemmen, slechts 10%. De grote winnaar van de verkiezingen, dat was Griot. Hij kreeg 25% van de stemmen. Het probleem is alleen dat hij met name links georiënteerd is, voor een terugkeer naar de lire is en er niet over peinst om bijvoorbeeld samen te werken met Bersani. Er kan dus nauwelijks een coalitie gevormd worden en er zijn nu feitelijk 3 oplossingen. De eerste is dat er een coalitie wordt gevormd met een heleboel verschillende partijen, maar die is zeer onaannemelijk. Tweede mogelijkheid is dat er nog een keer een technocratische regering komt à la Monti, dus een zakenkabinet. Maar dat zou kunnen leiden tot een hoop onvrede bij de Italiaanse bevolking. Derde mogelijkheid, nieuwe verkiezingen. En dat is ook waar we van uitgaan bij RBS. Dat er in mei nieuwe verkiezingen komen en ja, die zullen dan moeten uitwijzen hoe de regering eruit gaat zien. Dat betekent ook dat er politieke onstabiliteit is in de komende maanden. En politieke onstabiliteit betekent voor Italië dat de recessie weer zou kunnen verergeren, de werkloosheid oploopt, het aantal faillissementen toeneemt, het aantal slechte leningen oploopt en de recessie dus verergert. Echt een gevaar voor Italië. En de rente zou kunnen oplopen. Nou heeft Draghi aangegeven dat landen waar de rente te hard oploopt, dat hij die zou kunnen steunen door staatsobligaties op te kopen, het zogeheten OMT. Daarbij zei hij echter ook dat er aan strenge voorwaarden zal moeten worden voldaan. En de vraag is, kan Italië dat nu ze geen regering hebben en er dus eigenlijk nauwelijks kan worden besloten over voorwaarden? De kans dat de rente dus weer gaat oplopen in Italië, en hij is al gestegen, die is groot. En we denken zelfs dat die zou kunnen oplopen naar 7%. En daar kun je als belegger je voordeel mee doen. Een oplopende rente in Italië betekent overigens ook weer een zwakkere euro. En de euro die nu op $1,30 wordt gewaardeerd, die zou wel eens iets kunnen terugzakken. Dus als belegger, kijk naar die oplopende rente in Italië en de mogelijkheden daar en misschien die zwakkere euro.